Meedoen met positieve gezondheid. Ja. Gewoon gezond leven. Je bijdrage leveren, dat vind ik wel heel belangrijk aan de samenleving. Als je er positief in blijft staan, dat heel veel dingen op de pootjes terechtkomen. Meedoen in de samenleving vind ik wel belangrijk. Ga kijken wat je talenten liggen en ga daar vooral mee aan de slag. Wat is voor jou belangrijk? Kom met je eigen ideeën, met je eigen inspiratie. Je hoeft niet altijd te doen wat mensen willen. Kijk nou eens niet alleen maar naar de beperking in bepaalde situaties, maar neem altijd alle factoren in het leven mee. En ga leren van wat er dus geweest is en hoe kun je daarmee verder. Gezondheid gaat over het hele leven. Dat gedachtegoed positieve gezondheid, dat legde ineens een heleboel dingen op zijn plek. Als je over 10 jaar naar een hulpverlener gaat, dat hij niet vertelt wat je moet doen, maar dat hij met je in gesprek gaat van wat vind je nou belangrijk. Dus eigenlijk is positieve gezondheid gewoon voor iedereen is dat van toepassing. Ja, het heeft mijn leven enorm verrijkt.